Skipje, maar dat gaat vrij goed. Kom maar, beetje op, beetje op, beetje op, beetje op. Zullen we naar de BM verderop? Zullen we de kop heen gaan? Ja, En nou recht dus. ja, beetje. Nou, we klimmen een heel beetje. Ja, beetje daar. Juist dat? Ja. Beetje vallen, beetje vallen. Scootjesielen is min nog, la verje is soms vallen. Mijn scootje in mijn wief in het helemaal zo tussen kunnen zien. Zou je nog wel eens een keer mooi wollen op het scootje? Mooi weer is zoals nou, dan wel. Dus zou ik nog wel eens een ritje doen willen. Want ik ben geen schipper van afkomst. Dus wat ik van weet en ken, heb ik van mijn man Johannes geleerd. Maar wat zou u willen doen? Zou u willen sturen of wat anders? Nou, sturen leek me op het ogenblik het beste toe. Zo, dat is dus Beppe. Oma nemen we haar, want ze komt van het Grunniger Hoge Land. Daar waart ze meer dan 100 jaar lang binnen, als dochter van een loonarbeider. En doet ze 20 weer, trouwde ze met mijn pake Johannes en zijn skip. Zo gong ze door de bochten van het Rijdjip, door Greenslaan, door Friesland. Maar u kwam helemaal niet uit een Schippersfamilie, nee, ik heb van dichtbij eigenlijk nog nooit een schip gezien. En toen trouwde ik met mijn man. En toen moest ik ook sturen. Dus dat gaf alles een heel oponthoud. Ja. Wij kwamen er altijd. Maar het is niet zo dat vrouwen niet kunnen sturen. Daar ben ik helemaal op tegen. Maar mijn man vertrouwt mij wel bij het sturen. Zoals mijn pake en Beppe wien er honderden scootjeskippers in Noord-Nederland. Ze vervieren groen of turf, stien of zoekerbieten, wat er maar om vracht wie. Soms stuurde hij, dan werd hij zij aan het roer. Te jaren hien ze het bedrijf, te jaren stuurden ze het schip. Het scootjesielen van de SKS komt voort uit die oude skippersfamilies. Ik vraag me af, hoe kan het dan dat er nou nog nooit een vrouw aan het helmhout zit? Nou, het roer met de omzoeks is. Ja, natuurlijk. Natuurlijk, als je zegt naar allerhande organisaties, vrouwen die komen ik meer en het jit stadig, het wordt lang. Maar ik vind dat het nou toch wel eens tijd wordt dat de SKS ik denkt aan een vrouw. Ik denk dat binnen de SKS dat zij in mijn eigen een beetje hingen bleven in de traditie van dat het een mannenwereld is. Ja, ik denk dat in 2020 dat echt wel kleer. Natuurlijk ken die vrouwen dat en ik, dat is helemaal geen probleem. Alleen bij de SKS zit die organisatie was in elkaar. Dat is natuurlijk wel een drempel, zeker. Ja. Bij u is er net zo vol rond. Toen ik een krek langs had, toen hebben wij het wel vol oorzen. En dit is Noah, tolle wier en ambitieus. Zij wil skipper worden. Het zou kennen, want haar heid is Klaas van der Meulen van het scootje van Waardzijn in de SKS. Maar dat is aan boord bij... Ja, dus ik meestal in een roef of zo. Oké. Ja. Of ik zit dus bij het zwet of zo, maar dat is dan meer bij trainingen en zo. Ja. Joert zet ze de kunst af van vrouwtje Ozinga Meijer, skipper in de IFKS, het Iepen Fries kampioenschap scootjesielen. Vrouwtje zielt al vanaf haar 15e mei op het scootje van haar heid Siep Meijer. En zo'n 2012 is ze skipper van de jonge Jasper. Nou, dat is zo langzamerhand wel bijzonder. Hè? Wat zei je? Ik zei dat werd zo langzamerhand wel heel bijzonder. Vind je? Nou ja, je bent niet meer mee, dus... Nee. Ik ken af en toe hoor. Ja, ja. Bij de IFKS is het al gewoon, een vrouw aan het roer. Maar de SKS is een heel orenwraad.
Simmerdijs, in de stille tijd, als er net volle vracht wie, houden de skippers wedstrijden op de Frieske marren, van jildprijzen. Vrouw, bern en huisrier kwamen op de wal en de man gong los. Na de oorlog begon de Centrale Commissie Scootjesielen met de organisatie van de wedstrijden. Alleenig voor skippers uit een skipperslaag. En onder de dag van Joert ben dat altijd maalje. Het is een eigen wereldje waarin de meeste oude bekenden zijn en waar iedereen zich kan ontspannen en laten gaan. Morgen zal de hele vloot weer ergens anders zijn om de volgende wedstrijd mee te maken. Ja, het ging vaak door de skippers. Hè? Als de boeken erop naast slagst, dan zus dat het eens alleen nog maar gaat over de skippers die tot Zielen winnen, die tot België winnen. En dat ze soms maar die in ons koetsje wedstrijden. Het ging eens altijd maar over de Mali en volle minder over de vrouwen. Het is bekend terrein voor Sippi Tegelaar. Zij die jarenlang verslag van het scootje zielen. En nu werkt het zo aan een boek over de vrouw op het scootje. Hier is het rol, denk ik. Ja, de rol van de vrouw is altijd een beetje onderbelucht geweest. En wij vonden het als Stichting van de Night heel belangrijk dat we dat eens wat meer vastlijnen. En eens ben je al wat let. Want er zijn net zo volle vrouwen meer die vanuit uw ondervinding vertellen kunnen wat ze mooi maken op een scootje. Maar er zijn natuurlijk nog wel mensen die erover vertellen kunnen. En daar ben we nou op ziek. Goed? Ja. Als het half wind was, kon je ook al wat zeilen, zeg maar. Nou. Ja, de winter was onze goedkoopste begeleider. En je moest ook wel eens het schip trekken? Jawel. Dan trok ik het schip. En Johannes, die stuurde en die liep ook op en neer. Dat het schip meehielp vooruit te komen. En zo kwam weer de tijd. Hoe hielden ze dat nou met eten sieren? Er is hier een kacheltje. Nou, daar konden ze natuurlijk mooi op sieren. Maar die kachel weer in de simmer net om, dus dan moest het op een petroliesteltje. En dienen ze dat dan ook onder zielen? Of hoe dienen ze dat dan? Hè? Hoe dienen ze de wask? Dat wie natuurlijk ik wat. Als je dan een soort baan hien, dan wie er ik een heel soort wask. En hoe hielden ze dat dan als er een baan kwam? Hier is een bedsteen, nou dat is maar lieds. En hoe ging dat dan? Nou, dat willen we natuurlijk wel weten. Hoe wie het nou precies? Dit is de bedstee. Daar lijkt uit hem. Oh, en dan achter is er nog plak voor de been. Oh, het is toch net een leeuwen. Dat koor. En dat zie je dan soms mooi saais been wen. En dan moest ik maar zien dat ik te bedden kwam. En de vroedvrouw moest er eigenlijk wel bij wezen. En de eerste reis die hij deed, is zo'n bakje, zeg maar. Daar hebben we de kinderen bij en die pas geboren waren. Kijk, ze moesten ook niet zo doen kunnen, nou. Er deden een paar luiers tussen, dat ze niet kwetsbaar werden door met handjes tegen hout aan te slaan. Dus. Ik behandel iedereen wel gelijk. En iedereen is van mij gelijk. En of het nou een man of een vrouw is, dat maakt het mij niks uit. Clarissa! Ik zei zwart op het chat. En alles in redelijkheid. Had ik een vrouwtje, die zielt dan met mij toen was ze 15. En nou, die had haar passie uit bijvoorbeeld schoonmaken. Dat was prachtig, hartstikke fanatiek. En ze had alle functies, bijvoorbeeld hoorn aan boord. En ja, het laatst dan, ik zei nou doe maar. Gerard, even de hals even vast. Eet smakelijk. Voor de vrouwen betekent scootjesielen alsmaar stevige maaltijden klaarmaken voor hun hongerige mannen.
alles draaide om de bemanning, om de skipper en de bemanning. Dus de vrouwen die waren heel tjensbaar om maar te zorgen dat die Mali wedstrijd konden. Dus maas gingen ze natuurlijk eerst een maasbrachtje. Dan gingen de vrouwen het dorp in. En dan zie je een heel soort vrouwen van de skip maar in. En die moesten al je boodskappen halen voor al die bemanningsleden. Dan gingen ze eten zien. Centraal stier de bemanning. En daar moest het al je van gebeuren. Dus dan gingen ze warm eten. En dan gingen ze het wetter op. En hier is de wedstrijd. Ondertussen weer de vrouw die werd druk wanden om de hapjes klaar te maken en alles klaar te zetten van na de wedstrijd. Nou, en dan kwam het spul binnen. Helemaal in een roes van goed zield of teleursteld. Nou, en dan doeken die al weer om die tafel. En die vrouwen weer al je druk en die zorgen dat die Mali alles kregen. Dus die weer hartstikke druk die 14 dagen. Ja, nee. Ze willen ook zorgen dat alles draaide in die 2 weken. En dan, hoe makkelijker als dat hiest, hoe goed als voorbereid was, hoe makkelijker het in het ziel hiest. Want dan houden ze net vol om budskippen. We gingen altijd wel eens even de wal op om wat frisse griënt en spul te helpen. En later kregen we catering, toen werd het helemaal super. Maar ja, dat moest ik al weer geregeld worden. Dus gewoon de dingen regelen, dat alles een beetje goed rint. Dat stukje eromheen, dat maakt het ziel op het schuitje mogelijk. Op een zeker niveau. Hè? Dat je daar goed in zit, machinaal. Nou, ik probeerde douwen zo vol mogelijk de ronde te gaan om zijn skipperschap zo goed mogelijk uit te voeren. En dat betekent heel vaak dat hij zelf dan wat futsiever moest. Maar dat vond ik niet erg. Ik hoefde niet in de belangstelling. Ik doe mijn dingen en hij doet zijn ding. En ik probeerde hem altijd, vooral in het scootjesielen zelf, om zo vol mogelijk dingen uit handen te nemen. Dat hij zich compleet focussen kon op de bemanning en op het zielen. Het ding ging het wel van door. Ik kan niks presteren met het scootje en die 11-tallen meisjes. Als dat oorenstukje net uitermate goed verzorgd is. Ja, die taak heb ik op me genomen en dat heb ik me heel soort willen en plezier dient. Ja. Zo, nou even. Waarom? Oeh. Dichter erbij zitten. Zeg maar naar Klaas. Klaas jouwt het om. Is het omheen? En dat is omheen, toch? Dat is omheen, die hij. Ja, nee, maar is het zo aan die kant uit, man? Ja. Oh ja. Ja, want dan Die niet kant skip uit, die die kant. kant uit. Kom maar, laat hem maar een beetje in. Zie je dat? Ja. Gewoon een wink is zat tot weg. Zo. Ja. En nou, de zou dat moest gewoon zo bloesten, zo? Ja, maar een beetje vieren wat hij doet. Nou, dat moest... dat is zo goed aan. Nou, hoe is dat nou, hè? Ja, goed, gaat wel goed. Zie je dat we dit letterlijk al doen? Ik denk het wel. Nou leer ik het een beetje. Centimeter met ingekorte mast en de enige die 2 vrouwen aan boord duldt om de zijzwaarden te bedienen, gaat voor Tjitte Brouwer over de eindstreep. De oud-skippers die vonden dat helemaal niet. Die vonden dat net passend. En als wel apart, want er waren vroeger natuurlijk genoeg vrouwen die het on boord helpen. Echt vol op mij helpen, die een soort met find on boord. Ik op de Snekerpan had het even door voordat de vrouwen aan boord kwamen. 20 jaar geleden mochten de dochters van Douwe Visser nog net mee. Ja, mij gewoon net, ja. Geen discussie gewoon, ja. We hebben net genoeg kracht voor, dat is het eigenlijk. Het kan wel, maar
man kent gewoon beter. Het gewoon meer fysieke kracht. Ja. Hij zou die er bij Della? Ja, echt bij Della, ja. Ik zou het wel leuk vinden als ik mij kom, maar dat ken ik gewoon net. Dus, Nou ja, het hangt van de functie af, hè. Je kan niet bij de scoort 3 vrouwen deel zetten. Dat kan wel wel, maar dan komt het tekort. Dan moest het achterdekken een beetje groter maken dat er 4 op kennen, zou ik maar zeggen. En dat is bij de vak net oors. Het fysieke gedeelte spreekt natuurlijk mooi. Ja, en het feit dat er wel of net vrouwen mooi zien, dat hangt er ook van dat er maar een beperkt aantal plakken geschikt zijn voor de vrouwelijke fysiek om volledig in mooi eruit te kennen. En oors is daar buiten die per plakken die daar geschikt zijn. Ik beslis vrouwen aan boord nemen, ja, dan is de concessies van en dan ga je natuurlijk net bij. Het komt ik wel op de spierkracht aan. Ja, zeker. Ja, die toestel heeft me nog jonger geweest. Wist je dat ik als dream om letter gewoon echt maar te gaan op wedstrijd? ja, dat wel. Ja. Zeker tot een hier op 50, 60 dan ik daar wel interesse naar, ja. Maar en ik ging altijd maar buiten de wedstrijd om wel heel vaak mannen aan boord. Dus is dat wel heel leuk. Ja, als jong famke dan best natuurlijk het opstapperke. En als dan een glok heeft, dan koest ik mooi. En in 2010 volgens mij toen kwam Marije bij ons aan boord. Marije Faber? Ja, Marije Faber. En die had eigenlijk voor mij de weg geplaveid dat ik bemanningslid weer kon. En toen kwam ik achter op het schip, meisje en meid. Ja, dat groeide zo. Het leek wel een mooie opvulling. Heid en ik ken elkaar natuurlijk vrij goed. En Heid, een adviseur bij Heid. Ik hoef Heid natuurlijk net echt te vertellen welke slagen hij kiezen moet. Dat kan er zelf wel bedenken. Dat gaat hij vanzelf. Maar hij kan net alles in de gaten houden. Dus dat doe ik dan. Een beetje ondersteunen. De ondersteuner is het meer. Ja. Een stukje koek? Jawel. En stond oma zelf ook wel eens aan het helmhout? Altijd. Ja? Ja, ik moest wel eens even wat doen of zo. En ding met melk koken, zeg maar, dan bleef ik erbij. Maar anders dan was ik altijd bij het roer. En wie was dan de baas aan boord? Die heb ik niet. Mijn Beppe wie dus net oors wend als het schip te sturen. Maar is het bij het zielen van wedstrijden dan toch wat oors? Kan een vrouw dat lieke goed? Ik denk dat je skipper worden willen, dan moet je goed zielen kennen. Nou, dat moet je eerst kennen. Je moet een team leren kennen. En dat is net zo simpel natuurlijk. Je moet organisatietalent hebben, want je moet de plannen kennen, je moet de wedstrijden moet je goed plannen. Er komt nogal wat sjen om skipper te wezen. Maar dan denk ik, als je dit zou op een rietje zetten, wie kent dit goed? Dit kent vooral heel goed. Die zullen dit heel goed kennen. Qua aanleg zeker wel. En misschien zelfs al gemiddeld wel beter als een gemiddelde man. Hè? Want het is verschillend, is een vrij intuïtieve sport. Nou, dat intuïtief is bij de vrouwen meestal wel lekker goed ontwikkeld als bij de man, zeg maar. Ja, als je goed zielen kent en hebt affiniteit met de club en dan wist je hoe het speeltje werken bij de SKS, waarom net? Er staat nergens in de statuten, dat wie toen nog geen item, een man of een vrouw, dat wie gewoon een man. Toen in de statuten staat de skipper. Nou ja, en die MV die moet je er dan zelf maar even bij zetten. Maar dat kent natuurlijk prima, want als je maar de wien zegt wel even Hansie Brucken kennen, maar als het schip goed op het roer lezen heeft, dan is het zo zwier net. Ja. Het skip moet goed trimd wezen en als zes skippers vaak je kinderen maar de pink wil sturen. Nou, dan kan een vrouw dat helmhout ik wel in de hoorn horen. Nou haast een famke mij van dochter van de skipper van Wordzijn, van de SKS. Ja.
En daar hebben ze nog heel tijd geen vrouwelijke skipper, hè? Nee. Dat vind ik wel jammer. Dat ze dat bij de SKSA nog net hebben. Nee. Zij is van skippers aankomst. Nou, dan kan zij lekker tot skipper worden. En die binnen er vast meer. Kan ik me zo voorstellen. Snap je waarom dat is? Nee, ik denk dat dat traditie is. In mijn eigen. Dus ik denk dat het daarom is dat er alleen nog mannen binnen. Ja, want ze doen ook kijken of geen vrouwen het net, maar... Ja. Denken ze dat? Als man ken ik en vrouwen het ik, toch? Zo is dat. Het is misschien wat oorzaak, maar... Ja. Maar laten we eens te spelen. Maar wat houdt de SKS dan in om een vrouw naar voren te scoren? Ja, dat is een hele goede vraag. Ik denk dat het vooral zit in het feit dat tot nu toe in ieder geval nog geen vrouw wist is die zich onmeldt net. Die zei het van nou, ik in die uitdaging aan. Maar je mag misschien ook vregen worden. Ja, nou ja, misschien wel. Aan de andere kant, ik ken wel een aantal potentiële in mijn Holland. Ik denk van, die zouden wel eens veel opmerkingen komen kennen. Maar ja, het is een beetje van beide. Want sommige skippers en tot nu toe binnen de meeste skippers van nou, ik wil een skipper worden, dus ik in dat waan. En tot nu toe is er misschien nog wel net een dame wist die datzelfde die net. Dus ja, dan is misschien dat wel een beetje het idee. Ik denk dat het net zo in de tinken zit. Net in de tinken van de commissies. Ze weten vaak wel de zoon van die en die of de neef van die en die. En dan wordt denk ik volle minder gauw jongen van... hé, heb ik een dochter die heel goed zielig in. Want toen de opvolging ter sprake kwam van je heid, was er toen ik onuitdacht. Nee, ik ben wat een late starter. Hè. Ik was 36 of zo toen ik echt zielen ging. En echt bewust wedstrijd zielen ging. Daarvoor zielde ik wel eens en wie ik wel aan boord, maar toen houd ik me er net samen mee bezig. Pas vanuit die tijd en dan ben ik gewoon te laat, dan mis ik zoveel ervaring. En, nou ja, het past ik net meer in het leven wat ik heb. Dus nee, dat het nooit voor mij nooit een idee geweest. De meeste om je zinnen, die heb ik er wel gauw eens even doen. Ik krijg de vraag wel gauw eens van nou, wanneer zal dat nou eens hebben? Maar nou ja, let maar mooi. Ja, heel bijzonder mooi. Wat is er moeilijk aan om skipper te wezen? Nou, het is heel veelomvattend, zeg maar. Het houdt net op met een beetje scootjeszielen. Het is net even alleen nog trainen. Je bent er het hele jaar, nou, wie en wij er in ieder geval mee bezig. Je praat er in de hele winter wat er al gebeuren moet en wat er gebeurd is. Evalueren, plan, maatje, meesten, ziekje. Alles, de pers, net alleen nog, maar ik, sponsors en ja, want dan moet ik geld op kleed komen. Dus ja, het is eigenlijk gewoon een baan die is erbij heeft. En dat lijkt het mij wel het meest ingewikkelde om in deze tijd op deze manier te doen. Zou het ik aan de vrouw zelf lezen kennen, dat ze gewoon haarzelf net genoeg op een jeetje? Ja, dat zou kennen. Maar dan ben ik vooral die dit het wel schijn litten heeft als vrouwtje Oorzinga. Die zielt als de beste. Is ik vaak de beste. Dus ja, het kind beskieren niet wezen. Dat vreeg je me ja, als dat zo is. Ze moet ik de kans krijgen. Dus als je net de kans krijgt, dan kom je ik net zo gauw naar voren. En als ik voelde dat het net zo in de tinken zit. Stel je voor dat de SKS is zo... Meesken, kom op. De kind ik vooral je onthelm houdt. Wij willen graag eens wat namen, hè. En dan kan commissies daar misschien ik eens naar vreetje. Als dat net gebeurt, als je dat net stimuleren, ja, dan gebeurt dat ik net zo gauw. Zou je met graag willen dat je met ik stimuleren bij vrouwen? Nou, het is een natuurlijk proces. Ik denk net dat je daarin ingrijpen moet. Hoe de maatschappelijke ontwikkeling daarin is. Ik zie dat net als buurs. Dan kun je dwingend dingen een oplossing geven. En in het kader van diversiteit zaten we natuurlijk wel een heel soort bedrijven zeggen. Maar wij zijn geen bedrijf. We zijn natuurlijk een vereniging die volgens bepaalde tradities werkt. En dat vinden we belangrijk. Maar in dit geval, ja, kom maar op, succes. Zou je het mooi vinden? Ja, zeker. Ja. Het schuitzielen is natuurlijk een traditionele sport. En komt voort uit. Maar we leven in het nu.
En in dat nu zou zeker ik keer dat de vrouw als skipper op zijn schip functioneren kan natuurlijk. Dat zou zeker bij het tijdsbeeld passen. En met het S-ziel, sorry dat er net al de 4 bij het huidige tijdsbeeld achterin. Volgend jaar dan zwaaien we naar elkaar. Hoi. Oké? En Azem is misschien dan wel de eerste skipper, vrouwelijke skipper bij de SKS, dat zou kennen. Nou, dat zou wel kennen. Ja, ik ben nu nog maar 12, dus dat zal vast wel even duren, ja. Maar ja, wie weet. In zijn familie maar er een heel soort, ik ben eigenlijk een heel soort vrouwen die eigenlijk wel skipper mooi worden. Maar ja, die zitten er eigenlijk net op. Die zitten eigenlijk net op het scootsie. Dus ik ben een van de weinigen in zijn familie die als vrouw zijn en die skipper mooi worden, nou ja, op het scootsie zit. Dus. En die het graag wil. Ja, dat wel, ja. En dan denk ik eerst beginnen met het amateursziel op snits. Dan, ja, dat is dan de eerste stap. Want ik had vrij, had ik dan misschien ook altijd gedaan ben, had ik dan misschien iets het amateursziel wel een keer mooi sturen, is me. Ja. Maar dat is nog wat ouder wezen, maar ja. Oh, dat ben zij die eraan zouden komen. Was het een mooi leven op het Ja, water? ja. Ik heb nooit geen spijt gehad. Mijn moeder dacht dat ze wordt zo onwennig van de grote en dat ze nou zo klein moet. Maar dat was niet zo, nee. Maar wat Dus- vond u dan zo leuk aan dat varen? Wat is er zo leuk aan dat? Nou, zo vrij, zo groot. Als ik mijn scootje door Friesland weer ging, dan denk ik zo vaak, wil die tijd maar weer zijn. Stoetjes zielen is min nog laverje en soms verre wien. Ik ken hem wel een beetje, maar helemaal niet.